Het evenement wordt zien als de alternatieve Olympische Spelen en jouwt een podium om demonstratie en traditionele sporten, als het vierlieppen en het keertsen. In 2008 wie de Frieske Lieppers al aanwezig in Zuid-Korea bij de World Sport for All Games, dat 8000 sporters uit 100 landen om mij dienen. Een helder studie had nog blijken dat Friesland poergeschikt is om het grote sportevenement te organiseren. De dwarpen die zo'n de land ontvangen moeten, een landenteam, 10 mensen in een dwarp onderbrengen. Ja, en een dwarp kan dan ook een onderdeel van het programma uitvieren gaan. Er is goed 4 miljoen euro voor nodig. Sportbonden en oerheden maar het grootste pad ervan op het kleed brengen. Maar de organisatie bestaat uit onder andere Sport Friesland, Sportstad Jereveen en de gemeente Ljouwert rekent op meer dan 300.000 bezoekers. Dat is natuurlijk een risico. He, van, je organiseren ver wat heel groot en ken dit alle wel tegelijk. En hebben we daar dan de Sinten wel voor? Nou, wij hebben juist daar het onderzoek op gebracht van hoe kunnen we er nou voor zorgen dat we die evenementen ook om elkaar verbinden. Dus de Friese Olympiade, de Slachtermarathon, Oeral, het Strijdfestival, Friesland Culturele Haastheid 2018. Alles om elkaar verbinden en dat is nou exact wat we doen willen. In november wordt bekend dat Friesland het evenement echt organiseren mei in 2016. Ook Indonesië had hem kandidaat steld.